Hoe zit het met Melanie en John? Hartstikke goed. Ja. Nou ja, dit is gewoon ook een leuk nummer geweest. John kwam naar mijn dochter toe om te vragen: Melanie, wil je met mij een duet opnemen? Toen zegt ze: papa, wat zal ik doen? Ik zeg: nou, als je het leuk vindt, moet je het gewoon doen. Ik zeg: gewoon zien wat er van komt. En dat hebben ze gedaan. En het is ja, alleen maar top. Gezellig. Nou ja, ze is wel eens een keer weer toe aan een nieuwe single. Bewaar er eens één voor haar. Ja, maar mijn dochter is een heel apart geval. Die vindt het leuk om te zingen als zij het leuk vindt. En niet als ik het leuk vind. Dus dat is echt een probleempje. Dus ja, je weet het nooit, het balletje rolt, nogmaals. Ik heb wel mijn tekstschrijvers ook opdracht gegeven toch nog weer een duet te gaan schrijven. Maar ja, je weet het niet hoe het allemaal loopt. Of zij het wil. Want zij is niet zo optrederig, weet je wel. Ze vindt het leuk om te zingen een keertje zo. En bij mij op het podium een keer te staan. Maar om alleen het land in te gaan, vindt ze helemaal niks. Ik ben trots op de ten alle tijden. Want het nummer wat we opgenomen hebben, dat is gewoon een toppertje. En daar ben ik ontzettend trots op. Maar ja, dat zeg ik al, als je zo'n nummertje uitbrengt en je wil eigenlijk verder. Dan zou je moeten zeggen van nou, we gaan er nog eentje uitbrengen. En dat is iets wat, ja, wat ik al een keer aangekaart heb, maar dat trapt ze niet in. Dus, wat die eerste keer nog komen, maar op dit moment zegt ze nog steeds nee. Dan staat ze liever achter de bar. Vindt ze erg leuk.